Goedenavond, dit is Zeeland Nu van 24 maart. Blikjes, snoepzakjes. Plastic voornamelijk en blikjes en andere troep. Afvalopruimers hebben 24 uur lang afval geprikt tijdens de 42 kilometer lange zwerfafvalmarathon in de gemeente Vlissingen. Betekent dat ook dat jullie dat rennend moeten doen? Nee, en wij hebben maar een uur, van 11 tot 12. Ja, want de deelnemers konden allemaal een uur uitkiezen waarop ze afval gingen opruimen. En zo ontstond een estafette waarbij de prikkers en afvalzakken ieder uur doorgegeven werden aan de volgende groep. Zo'n 55 deelnemers deden mee, alhoewel de bezetting vannacht wat te wensen overliet. Waarom heeft u vannacht niet meegelopen? Want ik hoorde dat er ook uren waren waarbij er niemand meeliep. Het is niet bij me opgekomen om 's nachts mee te lopen. Nee, ik mocht het aftrappen gisterochtend om 12 uur, dus toen ben ik meegelopen. Door het goede voorbeeld te geven hoopt de gemeente dat steeds meer mensen hun afval opruimen of afval gaan prikken in hun omgeving. Voelt het niet een beetje nutteloos dat u telkens weer opnieuw plastic vindt en u moet maar blijven rapen? Het is eigenlijk wel nutteloos, maar aan de andere kant wordt het opgeruimd. En je snapt gewoon niet dat die mensen dat zelf niet snappen, dat het gewoon niet op straat moet. En daarom is de boodschap duidelijk. Zoek de prullenbak op als je iets kwijt wil of neem het mee naar huis. Maar gooi het zeker niet op straat of in de struiken. Ja, ruim je rotzooi op. De afgelopen weken zijn de bermen van de Bernhardweg tussen het kruispunt Drieklauwen en Middelburg flink aangepakt. Wat vooral opvalt zijn de nieuwe vangrails langs de weg. De oude stonden er al sinds 1975 en waren aan vervanging toe. Hier en daar behoorlijk roestig, ook veel slijtage. Dus we hebben besloten om alles te vernieuwen. Maar ook om heel veel nieuwe geleiderrail ook weer te plaatsen. Bijvoorbeeld hier in de middenberm. De uiteindes van de vangrails zien er anders uit. Ze hebben wel wat weg van potvisjes of een grote nietmachine. Maar de uiteindes zijn vooral veiliger. Dus mocht iemand in de berm komen om tegen de vangrail te botsen, dat absorbeert eigenlijk zeg maar, die snelheid. De oude constructie die was buitengewoon gevaarlijk in bepaalde situaties. Want iemand kon dus gelanceerd worden zodra die op zo'n beginpunt terecht kwam. En de potvisjes zullen in de toekomst op meer plekken opduiken. Het idee is dat als er een vangrail wordt vervangen langs een provinciale weg, deze ook de nieuwe uiteindes krijgen. Bij aankomst was het duidelijk. Het halve gebouw was in de brand en er was niks meer aan te doen. Een week na de brand bij zagerkwekerij Delta Farms bij Cats maakt het bedrijf de balans op. Ja, het is vreselijk. Ons levenswerk is kapot en er zijn geen woorden voor. Het bedrijf kweekt zagers. Die wormen worden vooral gebruikt als voer voor garnalen. De loods van het bedrijf bleek al een paar uur nadat de brand ontstond niet meer te redden. De trekker die doet het nog, de graafmachine doet het nog, de silo doet het nog. En de rest is kapot. Dus we moeten alles opnieuw bouwen. En de oogst, hoe zit het daarmee? Nou, de vijvers die zijn niet verbrand, die zijn ongeschonden. Dus wat we hebben zitten, dat is er nog. Het grote verlies wat we hebben is de broedkamer. We hebben een broedhuis en dat is ook volledig verwoest en weg. Het enige wat het bedrijf nu nog kan doen is vooruitkijken. De eerste stap is het gebouw afbreken. Tegelijkertijd een noodlocatie moeten we zien te vinden, zodat we hier weer operationeel zijn, zo snel mogelijk. En dan gaan we op zoek naar een bedrijf en een manier om een nieuw gebouw te bouwen. De oorzaak van de brand is nog niet bekend. Met de kracht van de buien viel het vandaag nogal mee, maar op de meeste plaatsen viel wel wat regen en motregen. Maar opklaringen waren schaars en de wind speelde een grote rol, met vaak windkracht 5 tot 6. Dat maakte het koud met een maximumtemperatuur van 9 graden. Normaal gesproken moet het in deze tijd van het jaar zo'n 11 graden worden. Wel gaat de wind afnemen en vannacht is er maar een zwakke tot matige wind over en later is er maar weinig wind. Er komen dan veel opklaringen en het geeft een daling naar minima van 0 graden lokaal in Zeeuws-Vlaanderen tot 3 à 4 graden bij zee. Er kunnen enkele mistbanken ontstaan en er is kans op vorst aan de grond. Morgen begint het dus koud met een mistbank, maar er is vrij veel zon. In de middag komt er wat meer bewolking, maar er zijn er nog zonnige perioden. De wind wordt morgen zwak tot matig uit zuid tot zuidoost, windkracht 2 tot 4. De maximumtemperatuur is morgenmiddag ongeveer 11 graden. Dinsdag is een droge dag met ongeveer half bewolkt weer.
Woensdag en donderdag is er iets meer bewolking en dan is er ook kans op een bui bij maxima rond 12 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.